nostalgie. Mooi. Man bovenin over de raak klimmen. Zo net met warm, maar het is mooi. Dat brengt het. Bootje zit hier ergens binnenin, hè? Ja. Ik ken net een roeibootje met mij net. Maar dat is het niks, toch? Maar het is romantiek, hè? Ja, het is prachtig. Dat moet ze eigenlijk altijd erin houden. Niet elke jaar, maar dan maar 4 jaar of zo. Ja, dat is toch geweldig. Dat zet dus de provincie op kaart. En Hazen, het is schitterend. Mooi waar erbij. I'm a producer of Korean Broadcasting System, and we really wanted to filming in these tourist places. Why? Because this is so big event and so fantastic. So there are so many townships in this festival. De skippen binnen vreed en sneu van 10 uur en maas ont 9 uur jongens iepen van publiek. Op 9 middag varen de tallships weer uit.